Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Dames en heren kijkers, Kulturu TV. Goedenavond, goedendag. Waar u zich ook mogen bevinden, welkom. Dit is Kulturu TV op pad. Ik zit in de auto. Het is dinsdagavond en het is ongeveer 7:30. En er heeft net een stortbui over Suriname, althans Paramaribo, heen gestort, gevallen. De stad is onder water. Je kunt het zien, de auto's voor mij die rijden stapvoets. Maar ik rijd ook stapvoets. En in navolging van... Misschien zijn er andere mensen geweest die dit gedaan hebben. Maar in navolging van Gloria Botsen, die in het verleden daadwerkelijk de stand van Paramaribo in beeld heeft gebracht na grote regenbuien, heb ik gemeend om jaren nadat ze het als eerste gedaan had, ook in de auto te stappen en te gaan kijken hoe de stand van zaken is in Paramaribo. Je kunt natuurlijk niet hartstikke goed zien, omdat het regent en ik film door de ramen heen. Ik kan het risico niet lopen dat mijn apparatuur nat wordt. Dus ben ik genoodzaakt om het op deze manier voor u te filmen. Er is, als je het mij vraagt, heel veel werk te doen in Paramaribo. We staan hier aan de Waterkanoestraat. Ik ben samen met Javier en Myrtle. Javier die zit achter het stuur en Myrtle die kijkt en geeft aanwijzingen waar er eventueel gefilmd kan worden. Nou, ik ga proberen om dat raam omlaag te krijgen. Dat is gelukt. En dan ga ik u ik denk het is een gracht. Als u meekijkt, dan ziet u dat is een gracht. Het is hartstikke donker. En ik zou ook geen licht kunnen gebruiken, omdat ik het verkeer daarmee last zou kunnen bezorgen. Maar als u goed kijkt, dan ziet u een gracht welke de Adroestraat verbindt met de Floralaan, dacht ik. Nee, met ik weet niet hoe die andere straat aan de andere kant heet. Maar die straat... de Tapuripa-straat hoor ik hier van Javier. Mijn apparatuur wordt nat, dus ik haal het snel weer naar binnen zometeen. Maar wat ik u wil zeggen is dus dat deze gracht over haar oever heen komt. We krijgen bezoek van iemand die een lift wil. Hij kan natuurlijk niet naar huis lopen. En hij vraagt dus een lift. En Javier die zegt tegen hem: ik ben aan het werk en, en ik kan helaas dat verzoek niet inwilligen, zegt Javier. Maar ja, het regent en die meneer die is een vriend en hij kan niet door de regen naar huis lopen, kan ik me zo voorstellen. Maar ja, ik zit niet achter het stuur.
En ik heb niks uit te leggen, dus ik hou mijn mond. Maar misschien kan ik die meneer wat vragen. Meneer, goedenavond. Dit is Culturo TV. Ja, Wat een regen, hè? jawel man, ik kan hier bijna niet buiten komen man. Jongen, Ik ben blij dat ik een lift heb gevonden. Vindt u het erg dat mensen dit soort beelden maken en naar Nederland sturen? Jawel, het zou goed zijn, want dan kunnen we, wat moet ik zeggen? Café Niepi. Ook al vind je, dus u vindt het erg, hè? Dat Ik breed juist. Oké. Ja, je bent ja. Wat moet ik ja? Wat heb je ook? Ino maar remi wagi. Ja. Ino sape olo de fusanan. Ja. Papa luku chile luku. Ja, merci, hè? Ja, de kinderen. die- Dono ala pupa watra e kong na lok tu. Oh jezus. Ala gotro watra. Oei, Plastic. watra. Oh Kokro. jezus. Petit. Hey. Is erg man. Kijk, eigenlijk je moet te filmen, kijkt u. Oh ja, sorry. Ja. Een rivier. Het is Ja. samen bij die straat Het bijna. stroomt niet door, kijk, het Nee. stroomt niet door. Ja. En petflessen. Ja, ja, kijk maar. Dit is eerlijk, u mag niet doorgaan, hè? U mag daar niet gaan. Het is, het komt door die petflessen. Misschien kan ik uitstappen even. Oh, rego na porte. Ja, maar Ik wil even voor u, ik heb geen laars aan. Ik heb een slipper aan. Eigenlijk moet je even uitstappen. Ja. no. Amo na tigo na porte. Ama café op porte. Om u even te laten zien, de mensen die hier in Suriname wonen, maar ook de mensen die naar Suriname komen. Kom ik allemaal bos doen atenti dan. Alsjeblieft, het verzoek is, Daar moet je u mooi. hoort op de achtergrond de coaching, waar ik allemaal naartoe moet gaan. Sommige straten liggen er wel goed bij. Ze zijn lekker hoog en lekker goed. Ze zijn niet onder water. En het zijn niet allemaal hoofdwegen. Ik ga kijken als ik hier even kan uitstappen. Misschien kan Myrtle met me mee. Maar het regent en mijn gunst. Dat is zeer gevaarlijk voor mijn apparatuur. Ik heb geen plastic bij me. Maar ik wil de kijkers. Zal deze regen. Ja, ik denk dat die telefoon is zo waterproof toch? Dat wel, maar mijn geluidsapparatuur. Myrtle, kan je met me mee of denk je van nou, ik heb ook geen laars aan? Oké. Is goed. Even kijken. Oké. Als u met me meegaat, kijkers, dan kunt u. Ik neem u mee door de regen neem ik u mee naar die goot. Dat is een volksbuurt. Flora heet het. Een fantastisch mooie buurt. Mooie mensen. Geweldige mensen. Een prachtige buurt. Maar moet u hier zien. Deze brug verbindt natuurlijk twee straten met elkaar. Ik weet niet hoe die straten heten. Maar hier stuit het vuil tegen die brug. Petflessen, blikken, hout, vuil, ijzer. Dingen die niet in een gracht thuis horen. Dingen die hier niet zouden moeten liggen. Ik hoop dat deze film een aanleiding zal zijn voor de mensen die hier naar kijken. Dit is de andere kant van die brug. Hier stroomt het water naartoe en via hier denk ik dat het water dan naar het Saramaka-kanaal gaat. En ja, meisjes, zijn jullie een beetje in de regen? Ik mag jullie niet filmen, want daar zijn jullie te klein voor. Maar wat een regen, hè? Ja, meneer. Nou,
Ja, precies. En vind je het niet erg dat het water niet kan doorstromen vanwege die petflessen? Ik heb wel gehoord dat er een slang hier ergens is. Was er een slang? Is er een slang hier ergens? Ik weet niet, ik heb gehoord. Je hebt het gehoord. Dan moet ik maken dat ik wegkom. Ja, want ik ben bang voor slangen. Maar, Ook. ja, dan moeten jullie ook maken dat je wegkomt, hè? Er zijn ook kwik in dat water hier. Kwee, kwee. Hier in het water. Zolang we naar de winkel gaan, zien we het. True. Oh, dan moet ik met de hengel komen. Oké, wel thuis. Dankjewel. Wat netjes, wat beleefd. Kijkers, ja, kwee in het water en slangen in het water. Ja, maar goed, dat vinden de jonge mensen heel spannend. Maar als ze zeggen dat ze kwee en slangen hebben gezien, je weet, kleine kinderen en dronken mensen jokken niet, zegt men, dan moet je ervan uitgaan dat het hier wel een feest is voor al die ongedierte. Je moet kijken, de auto's waden in het water. Kijk maar, die meneer met zijn bromfiets kan niet rijden. Hij moet lopen met zijn bromfiets, want zijn bromfiets heeft hem in de steek gelaten. Ik ga proberen om bij het voertuig te komen, die is ondertussen weggereden. En het begint iets harder te regenen. En dat is slechts een deel van een volksbuurt, namelijk Flora. We zijn nog niet eens in Paramaribo aangekomen. En de vraag is, kunnen we wel in Paramaribo aankomen? Dat gaan we zien, dat gaan we meemaken. Dat gaan we meemaken. In elk geval moet u daar zien. Kinderen die waden door het water. U kunt het niet zien. Het tegenlicht van die auto die belemmert dat. Maar deze straat is een beetje onder water. En het is de Leo Adroestraat. Leo Eliazerstraat. De Leo Eliazerstraat is het op Flora. Helemaal onder water. Deze meneer kan helaas niet verder rijden. Hij is genoodzaakt om te lopen met zijn brommer. Wat een toestand, hè, meneer? Man. Oh ja, hij staart, maar u bent voorzichtig. Mooi zo. Nou, mijn chauffeur is ook weg, heeft me achtergelaten. Dus ik moet ook een veilig heen komen zoeken. Nou, kijkers, we houden het nu even voor gezien. Want straks begeeft ons apparatuur het. En dan zijn we verder van huis. Dus ik ga een Chibripresi zoeken. En straks gaan we door met deze reportage. Tot zo. Goed, kijkers. We zijn weer bij u terug. En we zijn nu in een van de belangrijkste verbindingswegen, hoofdwegen van Paramaribo. Dit is de Kopenamenstraat, oftewel het is de Koezewijnenstraat. De Koezewijnenstraat die verbindt Marouwijnenproject met Flora en met de Marouwijnenstraat met Zorg en Hoop en dan Paramaribo, dus de binnenstad. En het is totaal onder water, file aan de ene kant en de chauffeur die kijkt op zijn telefoon, wat niet mag. Maar hij heeft het weggezet, zodat ik rustiger kan zitten en het werk kan doen, want anders word ik nerveus. En dan denk ik dat we straks in de berm belanden. En we zijn net al in het is gelukkig dat het een hoge auto is, want we zijn in één levensgevaarlijke kuil terechtgekomen. Maar die auto kan het wel hebben. Maar stel je voor dat het een kleinere auto was, dan waren we zeer zeker in de problemen. En daar keek hij toen nog niet eens op zijn telefoon, laat staan. Dus, wat wil ik daarmee zeggen? De telefoon is niet voor
bedoeld voor tijdens het rijden. Het is bedoeld voor als je niet rijdt. En vooral onder deze omstandigheden. Hier zitten we droog. Hier rijden we helemaal droog. En dit is dus het is nog steeds de Koezewijnenstraat in Paramaribo. Helemaal droog. Alsof het niet geregend heeft. In tegenstelling tot dat gedeelte dat we dus achter ons hebben gelaten. Het gedeelte bij de luchthaven, zeg maar, Zorgenhoop. Bij die Koezewijnenbrug zelf. Daar was onder water. Hier zijn we aan de Kopenhagen Jagannath Laxmanstraat, zeg maar. En u ziet het is hier droog en niet onder water. Vreemd genoeg. 1 straat en dan is er een groot deel onder water en dan weer een deel niet onder water en dan weer een deel onder water. Vreemd, maar het is een feit. En we geven, let wel, niemand de schuld. Want als je schuldigen moet zoeken voor deze toestanden, dan moet je wel heel ver terug in de tijd. Dus we zeggen niet dat het de schuld is van Jan, Piet of Klaas. Misschien juist wel de schuld van Jan, Piet en Klaas. Maar we zeggen niet dat het de schuld is van Guido, Hendrik of Henry. Maar we zeggen dat het, we laten u zien dat het wel een feit is. Dat een korte maar hevige regenbui Paramaribo blank kan zetten. Hier zijn we in de in Zorgenhoop. Dicht bij het ziekenhuis, hè? Ja, Japones. Het Japonese ziekenhuis. En het is hier. Daar is zeker onder water. Oh, ik gaf je zeggen dat daar zeker onder water moet zijn. Maar hier is vooralsnog droog. Dus hier gaat het nog goed. Weet je, Arkima, kijkers en luisteraars. Het lastige hiervan is dat je auto eraan gaat. En auto-onderdelen in Suriname, ik kan er van meepraten, is geen goedkope zaak. Je wordt afgezet. Auto-onderdelen zijn ontzettend duur. Bijna, ja. Soms denk je van, moet het niet strafbaar gesteld worden? Worden de mensen niet afgezet hier in dit land? Zo duur verkoopt men auto-onderdelen. Van bromfietsen en fietsen weet ik niet. Maar van auto's, dat kan ik u zeggen, dat men rustig gaat googlen. En dat ziet men voor een sensor. Vraagt men in Nederland €20 voor een sensor, bij wijze van. En dan gaat men naar de koers kijken. En dan ga je, de koers is 1/40. Dus zo'n sensor zou dan 800 SRD kosten. En gelooft u het of gelooft u het niet, neemt u de proef op de som. Zo'n winkelier vraag je 1600 tot 2000 SRD voor zo'n onderdeel. Enkel en alleen maar vanwege het feit dat ze weten dat je afhankelijk bent van hun. Want je hebt dat onderdeel nodig om je auto te maken. Er is geen controle. Het is wildgroei, iedereen doet maar wat. En dus doet iedereen dan maar wat. Deze regens zijn dus funest voor autobezitters. U hoort het. We waden door het water met de auto. Dat hoort u aan het geluid.
Het is alsof je met de Coriaal op de rivier bent. Het is dinsdagavond ongeveer 9:00. In Paramaribo, Cultura TV voor u op pad. Na een 8 uur? Ja, Ik ben een uur. half 8. 5:30. 5:05. Ik was veel te snel. Ik wil waarschijnlijk. Ja, goed. Het is 8:05, zegt Javier. In Suriname. Op deze dinsdagavond. 24 maart 2026. Kort na een hele hevige regenbui zijn we voor u de stad ingedoken. Althans, we proberen de stad te bereiken om u deelgenoot te maken van hoe de stad er dan uitziet. We steken nu de Gemeenlandsweg over en rijden richting Verlamsbergenstraat. Hè? Rode Kruis. Ja, waar je dus het Rode Kruis hebt en waar het huis van de oud-president van Suriname, Henk Aron, is. Die straat gaan we nu zometeen inslaan. En in die straat heb je natuurlijk ook het kampement. Daar is dus het kampement van Suriname. Daar is het leger van Suriname. En u ziet het aan de overkant. Deze straat is droog. Dat is de straat van Henk Aron. Wijlen Henk Aron. We moeten die dingen even van het Sigas. En we gaan naar rechts. En links, ik ga het u proberen te tonen. Ziet u daar een kruis aan een gebouw? Ik hoop dat u het ziet. Ja, en nee, ik zie het hoofd van Xavier. Nee, u heeft het niet kunnen zien. Dat is dus het Rode Kruis. Maar goed, we rijden dus door deze straat. Xavier, weet jij hoe deze straat heet? Meertel? Jullie zijn hier geboren en getogen. Jullie wonen hier al je leven lang. We rijden nu voorbij, of bijna voorbij, Isbe van Wilgen Sporthal. En in welke straat is Isbe van Wilgen Sporthal? Oh, je gaat op het bord kijken. Ja. Alleen, sweet water na inizrona. Alleen. Dit is de Varetsiga-straat, hoek Gravenbergstraat. En u weet wie, pas op hè. U weet wie we gaan nu de Varetsiga-straat links in. Kijkers, u weet wie Gravenberg was, dokter Gravenberg. Dokter Gravenberg is de eerste zwarte arts, chirurgijn, arts van Suriname geweest. De eerste zwarte arts. Daar is een stuk over geschreven. Hij werd geboren als Winst. Dat was zijn slavennaam. Winst. Hij was zeer getalenteerd. En nou goed, langs allerlei wegen en hobbels en pieken en dalen heeft hij tot arts geschopt. Mooier nog, hij had een ziekenhuis in de Nasilaan. Had hij een ziekenhuis waar hij mensen
tegen een zacht prijsje hielp, beter maakte. Nederland had moeite met het geven van deze man zijn licentie tot arts, tot chirurgijn, zoals ze dat vroeger noemden. Maar goed, er zijn nog goede mensen, er waren toen ook nog goede mensen in de wereld en die hebben ervoor gezorgd dat dokter Gravenberg zijn licentie toch kreeg. En hij kon zijn ziekenhuis oprichten. Later heeft hij alles kwijtgeraakt en werden er dingen, waaronder de plantage Osembo, de Para, tegenover Onverwacht, moest hij in de openbare veiling werden die dingen gezet en hij moest met ledenogen zien hoe de dingen verkocht werden. Echter hebben twee broers Kensmil en ze hebben geld bij elkaar gezet en hebben gezegd, we kopen die plantage. En dat is ze gelukt om plantage Osembo terug te kopen. Maar andere plantages, andere dingen hebben ze niet kunnen kopen. We zijn hier op de hoek van de Van Etsingastraat en de Gravenstraat. Ja, nee, Keizerstraat. De Keizer, Verlengde Keizerstraat. verlengde Keizerstraat, sorry. Ik herhaal Archimang Unogot. We zijn hier op de hoek van de Van Etsingastraat en de verlengde Keizerstraat. En hier is altijd onder water. We zijn fin alleen. No presi nos do onder water. Jaso is do onder water. Faedu kong minosabi. Mana sinds ting Jaso is do onder water. Ano wanyun sani. Sinds ting. Im luko Jaso Keisi strati. Luko godarape. Ika karasan di wan strati no. Na wan zwembad. Luko ja luko mang uluko. Uluko dia. Wan bicycle rijp sa uno. Die mannen hebben waterpret. Oh, nou, spiegel geweest, nou. Ik probeer zoveel mogelijk voor u te filmen. Hoe goed en hoe slecht het ook gaat. Nou, door Quatapassi. Quatapassi. Quataweg. We gaan linksaf. Want ik weet niet wat de chauffeur in petto heeft. Maar hij gaat linksaf. Dan gaan we dus met hem mee. Quatapassi ligt er goed bij. Ja, Quatapassi no sungu. Wan frak. Oh, bij het academisch ziekenhuis. Ja. Maar goed, dit is het beeld van Paramaribo als het gestort buit heeft. Dan ligt de stad blank, grotendeels. Wij van Cultuur TV hebben geprobeerd om u een beetje een beeld te geven van hoe het erbij ligt, met wat commentaar. We hopen dat wij u in ieder geval een dienst hebben bewezen met deze reportage. Nogmaals, we hebben geen oordeel. We laten u alleen maar de feiten zien. Het is aan u om een oordeel te hebben. Wij doen daar niet aan mee. Maar we tonen u wel de feiten. Nog steeds de Quataweg. En u ziet het. We kunnen rustig doorrijden op de Quataweg. Maar zoals Javier net gezegd heeft, dan gaan we straks naar het academisch ziekenhuis.
of richting het academisch ziekenhuis. Om te kijken als dat ziekenhuis makkelijk bereikbaar is voor de taxi, voor de ambulance, voor de hulptroepen en voor mensen die iemand daar willen afzetten of moeten afzetten, een zieke of wat dan ook. Laten we kijken hoe het erbij ligt. Nog steeds de Quattaweg en nothing to complain about. Hier gaan we links de Flu-straat in. Dr. Flu, ook zo'n knap kop uit de Surinaamse geschiedenis, uit het Surinaams verleden. En ook naar hem is een straat vernoemd. Trouwens, er zijn 2 Gravenbergen, een vrouw en een man, dus broer en zus. En de Vlustraat zag er goed uit. Ik wilde net zeggen dat het er prachtig bij ligt. En we slaan hier in... Ik heb verzuimd te kijken hoe deze straat heet. Maar het is een straat die voorlangs het ziekenhuis loopt. Hier aan deze kant hebben we een militair ziekenhuis. Kijkt u maar. En... Dank u wel. Waterpartij. Agua. Watra. De auto voor mij. Die rijdt bijna. Kijkt u maar. Met zijn vendel, of hoe ze dat noemen, zijn achterbumper. Bijna in het water, joh. Hier. Watra, Watra, Watra. Moet u kijken. Dit is de... Wauw. Dit is de Kwasi-straat. Nou, het lijkt meer op de Kwasi-kreek. Het lijkt meer op de Kwasi-kreek. Hoort u het water klosteren tegen de schutting van de erven? Hier. Hier waden mensen door het water. Kijkt u maar. Kijk. Wat een regen, hè? Ai man. Wat een regen. Ja. Nou, dus vanuit deze kant, en hier is juist waar de ingang van het ziekenhuis is, moet je inderdaad door het water waden, wil je het ziekenhuis bereiken. En dit gedeelte is hoger gelegen en dus is niet onder water. Dat is dus het einde van de Abraham van Samsonstraat. De Abraham van Samsonstraat. En dat is de Kerkkampweg. De Abraham van Samsonstraat komt uit op de Kerkkampweg. En we gaan de Kerkkampweg links op. We zijn links ingeslagen. Dus we rijden de Kerkkampweg op. Richting Gemeenelandsweg. We rijden nu voorbij het mortuarium. En hier heb je dus aan de rechterkant een zaak. Hier is het droog. Een Ford dealer met alleen maar auto's. Waarvan ik denk... wie koopt zulke auto's nou? Van 100.000 en meer. In Suriname, waar men steen en been klaagt over het niet hebben van genoeg geld. En ieder kind van 17 en 18 jaar, nou niet ieder kind, maar veel jonge mensen hebben hier een auto. Als ze genoeg benzine hebben, weet ik niet.
Maar veel jonge mensen hebben hier een auto. En maar klagen over hoe slecht het wel niet gaat. Hoe slecht het wel niet is in het land. Ik begrijp het niet. Ik heb geen oordeel. Ik leg u de feiten voor. En als u het niet gelooft, lieve Archimang en Lukumang, als u in Suriname bent, breng dan een bezoek aan de middelbare scholen van Suriname. Dan zult u zelf zien waar ik het over heb. Myrtle zegt, zullen we even een van die wijken induiken? Om te kijken hoe het er daarbij ligt. Nou, prima. Zullen we dan de Munder induiken? Om te kijken hoe het erbij ligt. Hier is de Kerkkampweg en hier heb je dus Ozeer. Je hebt hier vroegere BOG volgens mij. Nou goed, en dat weet ik dus niet zeker. Maar wat ik wel zeker weet is dat je Bakkerij Fernandes hier hebt. Ozeer heb je hier, Bakkerij Fernandes. En hier ligt, het ligt er hier goed bij. Hier heb je een speeltuin. Ik probeer het in beeld te brengen, maar mijn chauffeur rijdt heel hard. En wat heel erg, ik hoop dat u dat hebt kunnen zien. Wat heel erg opvalt aan deze speeltuin, Archimang Lukumang, is dat mensen hier met hun kinderen tot laat 's avonds komen spelen. Tot laat 's avonds. En voor kinderen van 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jaar is 10 uur 's avonds laat. En als het mooi weer is, heb ik meegemaakt dat ouders met de kinderen, dat is heel erg opvallend, omdat het een niet al te grote speeltuin is. En los daarvan, er zijn ook niet al te veel speeltoestellen in dat ding. In dat speeltuintje. En toch is het heel populair. Toch trekt het heel veel kinderen. Het is altijd bezet, altijd druk. Maar bij dit weer kan ik me voorstellen dat er geen kip daar te bespeuren is. Dat is logisch. Maar ik wilde dat even meegeven. We rijden dus nu een ommetje om het ziekenhuis om richting een woonwijk in te gaan, Munder. Om te kijken hoe Munder erbij ligt. Ja, zo drie helemaal. Dus het probleem nog dit. Ja, kwet die. En van hier foto met drie zo. Hebben ze mooi jaren. Ja, man. Ja. Hier komen we bij Rotonde. Dat is in Suriname eigenlijk ook een issue. Rotonde rijden. Je zou zeggen, ach, wat is er moeilijk aan om een rotonde op te gaan en zo. Nou, ik hou maar aan mijn mond. Hoor me maar voor. Hé, kijk, zwembad daar. De straat, zag je dat? Ja. En ik kan u verzekeren dat het niet aangenaam ruikt. En het is meer plezant. Alala. Dat is meer voor ferie. Ik zie hier een merkwaardige naam bij een supermarkt. Dappermarkt. Goed, we zijn weer op de Kwatteweg. Via de Vluestraat zijn we dus de Kwatteweg benaderd en genaderd. En we gaan links de Kwatteweg op. Om meteen weer rechts de... Oh.
de volksbuurt Munder op te slaan. Daar staat voorin een auto met pech. Je ziet het, precies op die hoek. Dat zal je moeten overkomen. En we gaan nu een volksbuurt in, een woonwijk bedoel ik te zeggen. Een woonwijk in, Munder. Munder buiten heet het toch? Ja. Dat we gaan lukken van Wakadja. Munder buiten. Tangano, prima. Prima Tangano. Wat voor bijzonders heb je hier op Munder? Nou, niet zo veel bijzonders hoor. Je hebt een politiebureau die een beetje in het nieuws was de afgelopen periode, afgelopen 10 maanden. Of 10 maanden geleden bedoel ik te zeggen. Omdat een paar inspecteurs hier verwijtbaar gedrag hadden geëtaleerd. Dat de man pakte me aan. Meneer, dus dat een politiebureau, kijk maar, dat is politie. Dat is het politiebureau. Maar dat na enige bezienswaardigheid. Dus je ziet, oh. Ja, tapatrot waar, wat rade. Wat rade, verstoppen sobu. Verstoppen en look ja, pedes mamuk mopa uit den jari. Maar mijn man soru no maar met teigo no. Met kusabi. Maar ves de winkri, hoe zeg je dat? Adre ves de winkri. Maar met luko, dat tape sa de winkri, je vindt niet chiwatraya. En dat komt door verstoppingen. En sukuf mekushi, maar met chat dashboard zo lezen. Heel lastig. Ja, we gaan nu in een straat samen meneer Myrtle Bewango, namelijk Ambastraat. Dat we gaan in Ambastraat, dat we zien dat ja, eerst dat na vanaf de straat uit Iran. De mate kopot jaso a auto ere lek na tapse unde. Disi jasos sorry. Sabe si na wan crash. Wan kindercrash. Kom potembo in beeld, ja. Dai moet luku a watra ja. Im luka watra. Pedepti mus wakago na a crash bijna bij mijn saka, maar mijn normaal saka. Maar lukken van laars de na wagi dadelijk. Ja, zo de mij bouwen, aan mijn sapsa de bouw. Maar hier ligt het er goed bij. Want lukken petfles dappen, lukken petflessen, na alle soort trassani. Niet alleen maar petflessen, maar ook glazen flessen liggen erbij. In lukken jari. Waar meneer probeert voor manoeuvreren in bolide. Go in een jari drapen. Dus dat abifu rijdt into no de mataki. Dus Safri, past u op? Nou mevrouw. Dan moet je kijken hoe het er allemaal erbij ligt, lieve mensen. Straks zal ik de andere kant voor u filmen. Maar nu doe ik eventjes de rechterkant. Da fikasi fatori dong. Jaso. In deze Amba-straat. En het is een onverharde straat. En het loopt dood. Het is een weg. Een doodlopende weg. En we gaan hier keren zonder toestemming. Soms moet je durven op zijn Amsterdams. En wat draait ja.
We zijn zo bij u terug. Kijkers, we gaan er even uit. Tot zo. Take you grabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, bega doti ano sheng, na tambum fui ala. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. www.kulturu.com for the generation